genoten van de afgeveegweg om weer al bij de plaats over die zwembaan weg kunnen doen. En dan ook hier nog honderden, ja duizenden mannen, allemaal in een Tata-consultant services shirt, t-shirt aan. Die zijn er aan fixen. Alle gehoopt die wat binnen de 5 uur binnen te komen. Dat gaat allemaal niet lukken. Ik hoop dat ze tevreden zijn. Tempo denk ik hoog meer. Want ik wel hoop voor de man uit Engeland met 22,997. Ja. En de tijd is inmiddels 1:50 gepasseerd. We gaan naar een heel spannend finishlet. En dat wordt uitgevoerd door Jean-Paul van der Linden. Jean-Paul van der Linden namens Piscino. Jean-Paul van der Linden. Hij gaat dadelijk hier het link uitrollen voor de mensen op de halve marathon. Waarbij de eerste zo dadelijk hier zal komen. En daar stopt Alderets van Great Britain.